Welcome. This is the energy vibration Lezing for the fifth mensen. It is the week of April 5, 11 tot 17. Deze week is vol van conflicts. Conflicts met een weeskol. Een mens. Mensen recognize heel veel verdriet. Verdriet is hier voor vrienden en kennis. Heel veel van jullie vrienden en kennis is in verdriet. Mensen nou recognize dat een vispersoon en zijn bedrijf. Ze hebben een visvrouw verlaat zijn bedrijf en haar kind. Dat is een steenbok en mensen had gebruikt deze dode vrouw data en informatie van haar bedrijf en heeft verdiend aan de volste benodigdheid. Mensen nou recognize dat een boodschappenman was achter deze oneerlijke spelletje. En Leo is gepakt omdat mensen recognize dat Leo is niet de kind van visvrouw. Mensen nou komen achter en het oude moment is hier voor een stier. Wel, deze stier en zijn partner. Het oude moment omdat de visvrouw laten zien dat een Leo-vrouw gebruikt data en informatie van ze. En deze visvrouw laat zien dat nee, this is niet mijn kind. So obviously, mensen nou kunnen zien de energie van, als je weet, als iemand dood is, het is altijd in de huis van de mark of de huis van vis. Now, this is the vis reading en een visvrouw dat is dood is geweest. Mensen nou recognize dat deze vrouw haar bedrijf verlaten voor een kind dat is een steenbok. Ze hebben een kind dat is een steenbok en een Leo gebruikt deze vrouw informatie en doet als even. Deze Leo was de kind van een vis. En deze persoon is dood en mensen nou krijgen achter te komen dat deze Leo. Dus het oude moment is hier voor een Leo en zijn kinderen, want mensen recognize dat deze Leo en zijn kinderen uit de waarheid niet gesproken. Mensen nou recognize dat een jong steenbok kennis van een oude steenbok was degene dat geeft een Leo en Esther some sort of a new contractual overeenkomst. Dit wordt beëindigd. Mensen nou recognize dat deze mensen gebruiken de data en informatie van een dood visvrouw en creëer some sort of a secret contractual overeenkomst en leef daarvan af. En nou mensen in authority nou recognize wat een weeskalman heeft gedaan. Dus een weeskalman en een waterman en de weeskalman probeert de data en informatie van een vispersoon te access om some sort of a contractual overeenkomst voor een Leo te creëren en die hebben het dik geklapt. Dus mensen hebben een waterman gepakt en recognize dat een waterman is een kennis van deze vrouw dokter. En deze waterman gebruikt deze oude vrouw data en informatie aan een stier en een Leo some sort of a new contractual, geheim contractual overeenkomst te geven. Het oude moment is hier omdat mensen in authority nou komen achter wat een corporation institution heeft gedaan. En wat een jong stiermaker of steenbok person heeft gedaan. Het oude moment voor deze mensen, omdat mensen recognize dat deze jong steenbok person is degene dat het access some sort of a data en informatie of a scorpion and gave it aan a Leo and a steer and a tweeling om te verbruiken. The rector of the law come in, you see de zwaarde van de waarheid behind a contract voor a crave, behind a contract voor a steer, behind a contract voor a tweeling, omdat die recognize dat deze mensen zaten data en informatie van een visvrouw, kleine kind te verbruiken. De Leo zat aan een visvrouw, kleine kind data en informatie te verbruiken. Mensen nou recognize dat een weeskal is degene dat heb de data en informatie doorgegeven aan een Leo. Mensen komen achter dat een weeskal is there deceptive en een weeskal, het oude moment voor een weeskal en de geheim contract die recognize dat een weeskal was degene dat creëert some sort of a geheim contract.
heel veel geld, mensen in authority, nou recognize dat deze vrouw bedrijf was verlaten voor zijn dochter, zijn kind en deze Leo en zijn kinderen hebben het bedrijf overgenomen en mensen shut it down en gaat de fortune naar een Stenbock person, de echte eigenaar, even gaan teruggeven. Dus mensen is nou van op de hoogte, want het is een situatie waar jullie vismensen zitten een situatie te bekijken en zitten te kijken, kan dat waar zijn? En dan jullie recognize dat de waterman mensen probeer, because de waterman mensen samen met de Leo is een heleboel problemen. De waterman mensen en Leo is een heleboel problemen. En de waterman mensen nou recognize wat een Leo heeft gedaan. En recognize dat de moeder van de Leo is een Scorpion. En recognize dat de Leo gebruikt een Scorpion, een jong Scorpion data en informatie in Nederland direct te komen. En daar, ik zie een waterman gaat echt een blok zetten op een Leo. Een touwmoment voor een Leo, omdat deze waterman recognize dat deze Leo was niet goed bezig. En deze Leo had some soort van geheim contractual overeenkomsten en gebruik Stenbock informatie en een corporation nou recognize hoeveel een Leo heeft opgenomen. Mensen nou gaat even recognize dat een jong Stenbock vrouw vanuit het buitenland was degene dat geeft een Leo een Scorpion contractual overeenkomst. En deze jong Stenbock gebruikt de data en informatie van een dood visvrouw en geeft het aan een stier en een maag en een boodschapperperson. En mensen gaan de contractual overeenkomst beëindigen, omdat mensen nou recognize dat deze visvrouw is de oma van deze kleine Scorpion. Dus mensen nou recognize, nee, deze Leo, de familie kent deze Leo niet, want weet deze Leo niet. En dit is een situatie waar een Stenbock kind is vermist. En de Stenbock kind is een Scorpion. En een Stenbock probeert een situatie, een Stenbock recognize dat die doodmoeder informatie was gepleite, haar kind informatie was gepleite en door anderen, delen van anderen gebruik. Stenbock ging even om het op te zoeken en recht te zetten. Stenbock krijgt een doodbedrijf wanneer de Stenbock probeert op te lossen. En deze Stenbock krijgt een doodbedreiging. Hier, daar, je kan het zien. Een doodbedreiging. Dus, doordat een stier, een Leo, en een kreef gebruikt de data en informatie van deze Stenbock. Deze Stenbock ging de situatie nou op te lossen. En hij krijgt een doodbedreiging. Daar, dames en heren, dat is een bedreiging. Dat is de zware van de waarheid. En dit is dood. Doodbedreiging, de koffin, die kruis. Oké? Dus je ziet dat het Stenbock had een doodbedreiging. En nou mensen is op zoek. Wie heeft de doodbedreiging? Omdat de Stenbock kwam en had een heleboel dingen. Want de Stenbock ging naar de Verenigde Staten. En recognize that, wow, mijn kind, mijn dode ouders, mijn dode moeder informatie is verbruikt. Dus ze ging naar corporations zitten op te zoeken en mensen zitten to create illusion. En deze person ging alles even uitzoeken. En op een bepaald moment, wanneer deze person was naar de laatste bedrijven, waar die illegal mensen binnenkomen, het was een Scorpion bedrijf, een Scorpion koppelbedrijven. Dat was de laatste plaats die de Stenbock heeft gewerkt. En daar komt achter wat speelt en hoe illegal is doorgestroomd in het bedrijf. En daar komt ze. En zoiets als hij hits haar naar alle de juiste plekje mensen. En dan all of a sudden krijgt ze een dode bedreiging. En dan haar jullie vismensen hadden een groot ongeluk. Omdat het is een situatie waar
En dit is het, een situatie waar die vrouw een telefoonrekening was heel hard. De vrouw zegt, nee, iemand anders zit op mijn telefoon. Je moet dus even gaan uitzoeken, mensen zitten spelen. Jullie vismensen gaat even de steenbogen ophalen. Oké, omdat is je familielid. Doordat je de steenbog gaat iedere weekend bij jou mensen recognize dat. En wat mens heeft gedaan en mens gaat nou achterkomen dat een leeuw, mensen dat is connected met een leeuw en een stier, was degene dat heeft die steenbok Nicky auto helemaal af, die ongeluk, die auto was helemaal af. Oké, en doordat de vis Nicky zit die steenbok om te helpen om haar kind te vinden en dingen over haar moeder uit te zoeken. Die hebben ook getarget jullie vismensen. En doordat jullie vismensen krijgen een heel grote uitbetaling voor een oneerlijk spelletje waar door de ongeluk waar je stopt bij de stoplicht, iemand heeft je helemaal in je rug en die creëert illusion, zodat die betaalt niks uit en nou verzekering en nou je ogen om mensen gaat even aan onderzoek even kan kijken en recognize dat er was een doodbedreiging, niet alleen voor de steenbok, maar ook voor de nikje, de vismensen. Dus mensen gaan nou samenwerken om even te kunnen recognize, omdat de situatie is dat de steenbok ging terug en begin om onderzoek over zijn moeder, data en informatie, zijn moederbedrijven, data en informatie en nou recognize dat iemand anders en ze zit het uit te zoeken en dan eindelijk die geeft die vrouw een doodbedreiging en mensen gaan nou recognize en nou mensen komen achter dat een dode visvrouw is een jong scorpion is haar kleine kind en een steenbok is haar kind. Dus jullie vismensen is zoiets als een onverwacht oplossing komt voor jullie vismensen. Omdat er is een situatie waar jullie vismensen recognize dat je was gebruikt. Mensen verbruiken je te werk teken als steenbok person. En jullie vismensen recognize Jezus. Ze hebben het bij haar gedaan of bij hem gedaan. Ze kunnen het bij mij gedaan. En ik zie dat jullie vismensen gaan maatregels nou nemen en recognize dat Jezus. En door de hulp, doordat jullie vismensen hulp deze persoon, krijg je wel fortune, oké? En gaat creëren some sort of a new contractual overeenkomst komt voor jullie vismensen. En een nieuw contractual overeenkomst wordt gecreëerd voor een young scorpion dat was oneerlijk getast door de moeder, omdat de moeder is een steenbok. En mensen gaan recognize hoe ver een groep van mensen ging. En iemand in het buitenland is gevraagd, een jong steenbok in het buitenland is gevraagd om een scorpion data en informatie en zijn oma en deze jullie vismensen kind informatie op te vragen. En dit is zo ver gegaan dat mensen recognize hoe heel veel mensen is bijgekomen en met andere mensen naam, oké? En het is een situatie waar een waterman vrouw en een visgreep of een waterman vrouw en een visvrouw is nou begin om te zien dat there was some sort of a geheim contractual overeenkomst that was creëerd. A corporation institution recognized met data en informatie dat is doorgegeven dat een Leo hebben some sort of a geheim contract met die naam van jullie vismensen daarop en gaat het behindigen. Omdat mensen recognize dat een steenbok is de eikelaar en de kind voor een dode visvrouw. Dus als ik heb gezegd, weet je, vismensen, dit ben jij.
Vismensen met zaken, je zaken gaat oppikken. Vismensen, je gaat nou recognize dat weeskal had een heleboel geheim. Een weeskal had een heleboel geheim met de stier. Een trouwe moment komt op voor een stier en een Leo. Jullie vismensen gaat stevig in je schoenen tegen een stier. En zorgen dat een contractual overeenkomst dat een stier had gemaakt voor een tweeling. Dat het wordt vernietigd. Van wekens doordat mensen recognize een kreef is niet de eigenaar voor iets en een kreef zit te liggen en bedrikker en verdriet voor deze kreef en een stier omdat mensen recognize dat deze mensen have a career and name the fortune van een Steenbok person en wat de Steenbok person family voor ze achtergelaten. Dus mensen gaan nou een einde zetten naar een family en mensen nu recognize that the family was zeer deceptive and the family create a heleboel fraud and have iemand fortune genomen en die gaat nou achterkomen wie heeft de doodbedreiging aan deze vrouw kind gestuurd omdat nou heleboel dingen en Mars is in Leo en deze Leo vrouw en zijn kind is nou een heleboel problemen omdat vismensen gaat nou recognize wat een Leo vrouw en zijn kind heeft gedaan. En hoe ze een Leo vrouw en zijn kind heeft zo'n soort van geheim contractual overeenkomst en heeft heleboel geld en rijkdom van een Steenbok genomen aan de volste benodigdheid. Dus een stier en een scorpion is in heel veel problemen. Een stier en een scorpion is nou gepakt omdat die recognize dat een stier en een scorpion was degene die access de data en informatie en het touwmoment is hier. Namaste.